hartelijk dank dat ik hier mag zijn in deze prachtige ruimte hier in het gemeentearchief van Roermond. Hoog tijd dat we eens met elkaar babbelen. We gaan elkaar al verschillende jaren. Ik had je nog nooit uitgenodigd voor de podcast, tot mijn schande en spijt. Laten we beginnen voor de luisteraar en ook kijken, want het komt ook op YouTube, bij de start van jouw loopbaan. Misschien daarvoor zelfs nog, wat heb je gestudeerd? Natuurlijk in eerste instantie geschiedenis in Nijmegen. Veel kerkgeschiedenis, maar ook kunstgeschiedenis heb ik er ook nog een jaar bij gedaan. Dus ja, en daarna ben ik eigenlijk als freelancer heel veel onderzoek gaan doen, heb artikelen, boeken geschreven. En mijn aandacht zat natuurlijk altijd wel in de hoek van minderheden, omdat dat heel veel zegt over de meerderheidsgroep in de maatschappij. En dat is denk ik nog steeds wel het geval. Als je kijkt naar de minderheden in de samenleving, dan weet je wel hoe de vlag er bij de meerderheid in de samenleving hangt. En als het bij die minderheden niet zo goed gaat, dan is er ook iets mis met die meerderheidsgroep. Ja. Dus antisemitisme, discriminatie, racisme, dat zijn eigenlijk dingen waar ik me altijd heel erg mee heb bezig gehouden. En dan specifiek vervolgingsslachtoffers van de Holocaust, van de Tweede Wereldoorlog. Nog voordat je aanstelling had als archivaris? Oh ja, nee, dat is veel ouder. Dus ik ben vanaf 1985 serieus onderzoek aan het doen naar de geschiedenis van de Joden in Limburg. En eigenlijk sinds de publicatie van het boekje van Aad Wagener over Settela, het meisje met de hoofddoek, wat dus een Sintessa is en geen Joods meisje, wist ik ook, ik moet ook iets doen met die Sinti in Nederland. Ja, ja. En, dat heeft alleen nog wat langer geduurd, zal ik maar zeggen. Maar dit is uiteindelijk wel op zijn pootjes terechtgekomen, zeker na nu afgelopen zaterdag de onthulling van het Sinti-monument bij Kapel en Zand. Ja. Ja, dat is echt een geweldig mooi fysiek monument voor hun geworden. Ja. Wat heeft je daar zo in gegrepen in dat onderwerp? Dat was al vanaf je studies eigenlijk dat je... Veel eerder. Oké. Het heeft te maken met een bezoek wat ik heb gebracht aan Israël, aan de Yad Vashem in Jeruzalem in 1977. Toen was ik 13. En mijn oudste zus had toen een relatie met een Israëlische jongen die ze in Amsterdam had ontmoet. En ze heeft er 5 jaar gewoond. En toen ben ik met mijn moeder en mijn broer daar naartoe geweest. En dat Yad Vashem bezoek is beslissend eigenlijk voor mijn keuze om geschiedenis te gaan studeren. En zeker ook wel om me bezig te houden met vervolgingsslachtoffers. Ja, ja. Alle stichtingen ook daar waar ik nu nog steeds ook in zit, die te maken hebben met Joods geschiedenis. Dus de synagoge in Meers, Joods cultureel erfgoed, Limburg en de Stolperstein in Sittard-Geleen die ik heb opgericht. Ook de websites heb ik daarvan gebouwd. Die hebben eigenlijk met dat bezoek te maken. Ja. Dat je eigenlijk een rechtstreekse lijn kan zien van achteraf je 13e... kun je dat zeggen, ja, achteraf is dat duidelijk. En zo werkt geschiedenis. Als je erop terugkijkt, dan lijkt het altijd heel logisch wel dat het eigenlijk heel contingent is. Dat op ieder moment een hele andere kant kunnen oplopen. Was je misschien Formule 1-piloot geworden. Maar nu ben je archivaris in een dubbelrol voor Roermond en Weert. En misschien voordat we op dat archivarisschap ingaan, als je kijkt naar verdrukte groepen binnen de maatschappij, wat is dan de rol van een archief? Nou ja, kijk, ook in dat archief heb je weerslag van deze groepen. En ook van de daadwerkelijke vervolging die in de Tweede Wereldoorlog heeft plaatsgevonden. Dus we hebben dus ook verschillende uitgaves gedaan. Of waar ik bij betrokken ben geweest in verschillende steden in Limburg. Ja. Dus hier voor Roermond heeft Fred Kamara een rapport geschreven over de Joodse onteigening van het vastgoed en het rechtsherstel na de Tweede Wereldoorlog. En daar heb ik een hoofdstuk aan toegevoegd over de Sinti-slachtoffers van Roermond. En dat is ook een mooi boekwerk geworden. Die beeldredactie heb ik ook zelf gedaan. Ja. Zodat het een publieksuitgave wordt. Kijk, want ik wil graag dat je met geschiedenis zoveel mogelijk mensen bereikt. Want uiteindelijk is dat natuurlijk wel de bedoeling van de archiefwet. De archiefwet die heeft eigenlijk een tweeledig doel. En dat is het promoten van geschiedenis in de meest brede zin van het woord en het bevorderen van cultuurparticipatie. Ja, ja. Uiteraard zitten daar 5 wettelijke taken aan vast, maar geschiedenis, wij moeten verhalen vertellen.
Je kunt beheer en behoud doen, maar je moet met die archiefschatten moet je naar buiten treden. Je moet laten zien wat je daar voor mooie dingen in huis hebt en welke verhalen je ook kunt vertellen met een link naar het heden. Ja. Dus geschiedenis begint bij je eigen voordeur, zeg ik altijd. Dat is het belang, denk ik, van lokale archiefdiensten. Macrogeschiedenis is interessant, is belangrijk. Maar die microgeschiedenis, daar kun je veel meer mensen mee bereiken als je dan ook daadwerkelijk wel de moeite neemt om daarmee naar buiten te treden met exposities, met artikelen, met boeken. En dat doen wij in Midden-Limburg. Ja, doen jullie heel goed. Je ziet er ook vaak dingen van verschijnen in de media natuurlijk. En ik denk, die microgeschiedenis, die menselijke verhalen, trekken mensen veel meer in dat bredere verhaal van wat dan die bredere macrogeschiedenis is. Hè. Een tijd geleden was in de media dat jongeren tegenwoordig veel meer twijfelen over de waarachtigheid van de Holocaust, omwille van sociale media, influencers en zo meer. En als je dan in plaats van een geschiedenisboek erbij haalt en de brede geschiedenis uitlegt, een persoonlijk verhaal kan tonen aan de hand van foto's, aan de hand ook van archiefdocumenten die tastbaar zijn, die echt zijn, dan kan je hen toch weer terug de kant van de waarheid optrekken. Of dan zou je het op zijn minst hopen. Maar dat betekent wel dat een archief dus een hele brede maatschappelijke taak heeft, die eigenlijk steeds belangrijker aan het worden is, omdat we in een post-factual samenleving zitten met fake news en wat is nog echt. Wel, wat echt is, zit in de archieven. Dat denk ik dan als historicus. Wat echt is, kan je in de archieven terugvinden, mits je historische kritiek toepast. Ja, maar dat is wat je moet doen. Kijk, je zult nooit iedereen kunnen overtuigen. Hè? Dat zei Jacques Presser al na de Tweede Wereldoorlog. 5% van de bevolking die was goed, 5% die was slecht. En 90% was onverschillig. Maar die 90%, dat is nog steeds denk ik het geval, is veel onwetendheid. Dus daar moet je je vooral op richten. Die 5% die niet overtuigd wil worden, die kun je niet overtuigen. Daar moet je ook helemaal geen moeite in steken. Maar als je met de verhalen nu daadwerkelijk scholieren, studenten kunt laten zien wat hier in de stad Roermond bijvoorbeeld gebeurd is, dan gaat het inderdaad over de Joodse slachtoffers, over de Sinti-slachtoffers, over de evacuees, over de hele vernielingen en beschietingen die er zijn plaatsgevonden hier in Roermond, heb je gewoon wel heel veel verhalen te vertellen. Kijk, en die getallen van 6 miljoen doden, ja, dat raakt je niet. Maar als je hier dus gewoon kunt laten zien, in deze straat, bijvoorbeeld in de Zwalmerstraat of een andere straat in Roermond, welke Joodse families daar woonden, wat die deden voor de kost, welke school ze gingen, hoe lang ze hier al woonden. En je kunt ze nou ook een gezicht geven. En dat is dus ook echt de primaire drijfveer die ik altijd heb gehad. Dat komt uit de Yad Vashem. The Wall of Names. Je hebt een enorme koepel met namen en foto's. En als je dus iemand een naam en een foto in je gezicht kunt geven, word je niet vergeten. Ja. Maar dat raakt mensen, daadwerkelijk. Het waren gewoon stadsgenoten, buren, onschuldige mensen die hier zijn gedeporteerd en uiteindelijk zijn vermoord. Ja. In het oosten, Auschwitz-Birkenau, maar ook in andere vernietigingskampen. Ja, dat toont een enorm belangrijke rol die ook individuele onderzoekers natuurlijk hebben die geïnteresseerd zijn in het onderwerp, maar vooral ook een archief als bewaarplaats van die geschiedenissen. En een archief eigenlijk ook voor een stuk, zoals je zegt, als onderwijsinstelling. Ja. Waar dat scholen, groepen, studenten naartoe kunnen komen, leerlingen naartoe kunnen komen om meegenomen te worden in die persoonlijke verhalen. En zo zijn er wel meerdere groepen natuurlijk die verdrukt zijn. En spijtig genoeg nog altijd worden in de maatschappij. We hebben zelf de archieven van COC Limburg bij Tracé. Als je dan ziet, het was ook net in de media, in de Vlaamse media alleszins, dat 1 op de 3 jongeren liever niet bevriend zou zijn met een transpersoon. Dan besef je eigenlijk dat het aanwijzen van zondebokken en het slachtoffers maken binnen gemarginaliseerde groepen binnen de samenleving jammer genoeg van alle tijden is en dat ook dreigt te blijven. Ja, tolerantie is een rekbaar begrip en we zien nu in deze tijden van polarisatie is het blijkbaar toch erg moeilijk voor velen om dat op te kunnen brengen. Maar goed, dat gesprek, die verbinding moet je wel blijven zoeken. Ja. Dus en daar span ik me op mijn eigen manier voor in. Want wanneer ben je begonnen was het meteen in die dubbelrol Weert en Roermond of was het eerst bij de ene?
Nou ja, goed, ik heb natuurlijk daarna, na mijn geschiedenisstudies, vrij lang gewerkt als freelancer. Daarna heb ik met name ook werk gezocht in de documentaire informatievoorziening, dus het dynamisch archief. Ja. Als adviseur en later accountmanager voor verschillende bedrijven die zich hiermee bezig hielden. Ik heb in die tussentijd ook de archivistiekopleiding nog in Amsterdam gedaan. En dat ging dus over de triagecommissie, de selectiebeleid binnen in de Franse tijd in Limburg. Dus alleen maar Franse archivalia, 10.000 folio's heb ik doorgenomen in Maastricht bij het Rijksarchief. Prachtige studie, vond ik heel erg interessant. En daarna ben ik uiteindelijk, in 2009, ben ik gemeentearchivaris van Weert geworden. Eerst Weert, oké. Ja, en toen kwam de positie in Roermond vrij, die wilde me in principe helemaal ook hebben. Maar toen heb ik gezegd, dat ik wil het wel doen, maar alleen als ik de combi kan doen. Want ook mijn voorgangers, die wilden al meer samenwerken. Maar goed, dat is dus niet gelukt. Ik denk, als ik dat nu wel doe in die combi, dan kunnen we het echt vlot trekken. Ja. En daar waren de managers het ook mee eens, gelukkig. Is ook geen bezuinigingsoperatie geworden. Dus het overblijvende geld is geïnvesteerd in nieuw personeel, extra personeel. En daarnaast heb ik natuurlijk ook de afgelopen jaren allerlei dienstverlenende overeenkomsten gesloten met de andere Midden-Limburgse gemeenten. Dus nu hebben we eigenlijk het gehele gebied van Midden-Limburg is op archiefgebied afgedekt. Ja. Dus naast Weert en Roermond heb ik ook Nederweert, Leudal, Roerdalen, Erxuster en Maasgouw. Hun archieven zijn inmiddels ook ondergebracht in Roermond en of Weert. Ja. Dus die inspectietaken, wat ook een erg belangrijke taak is van het gemeentearchief nu. Het adviseren ook voor digitalisering en ook kijken dat we kunnen komen tot een digitaal duurzaam archief, het zogenaamde EDIPO. Daar zijn we eigenlijk ook volop mee bezig nu. En het biedt ook de kans om ook voor die gebieden in die verhalen te duiken en die verhalen te vertellen. Voor een veel breder gebied van Midden-Limburg dan alleen die individuele. Je moet er natuurlijk de tijd en de ruimte voor hebben. Ja, kijk, als ik een expositie maak, ik heb er de afgelopen 30 jaar bijna 2 per jaar gedaan. Dus het zijn er echt heel erg veel. Het gaat natuurlijk niet alleen over die slachtoffergroepen. Ja. Echt, elk onderwerp, elk historisch onderwerp kun je eigenlijk wel iets mee doen als je daar serieus mee aan de slag gaat. Die verhalen, als ik ze vertel over Weert of over Roermond, het gaat nooit alleen over Weert en Roermond. Het gaat altijd voor de bredere context. Voor mij is het altijd een Limburgs verhaal. Ja. En dat probeer ik ook zo te doen. En dat heeft als voordeel dat je dan ook vaak met die exposities gewoon kunt gaan reizen. Wisselexpositie dus die elke stad in Limburg kan aandoen. En dat heb ik ook gedaan. Zeker over Joodse onderduikkinderen. Die heeft 7 jaar door de provincie gereisd, meer dan 50.000 bezoekers getrokken. Met een klein budgetje van €5.000. Ook met weinig geld kun je nog heel veel doen. Tuurlijk. En dat heb ik ook met die Sinti gedaan. Ja, die hebben zelfs nog meer bezoekers getrokken. We hebben 2 jaar geleden in de kathedraal hier in Roermond heb ik die laten zien. Die heeft er bijna een half jaar gestaan. En daar komen eigenlijk elke dag 150 mensen. Dus stel uit je bent hoeveel mensen dat gezien hebben. Ja. En dat heb ik ook teruggekregen vanuit het bisdom. Dus mensen uit België die speciaal voor die expositie waren gekomen. Dus je kunt heel veel mensen bereiken. En wij doen het natuurlijk ook, het gemeentearchief Roermond heeft een eigen podium bij de bibliotheek. Dat heet het Historiehuis. Ja. Dat kunnen wij zowel een vaste als een wisselexpositie doen. Dat doen we ook 2 keer per jaar. En in de bibliotheek in Weert doe ik dat ook 2 keer per jaar. 2 keer per jaar hebben we een historische expositie. Je kan in principe met, zoals je aangeeft, relatief beperkte budgetten hele mooie dingen maken. Het enige wat je nodig hebt is mensen die de intrinsieke motivatie hebben om die verhalen te willen vertellen, want daar kruipt wel werk in. En het toont meteen. Ik heb ook podcasts opgenomen met andere archiefinstanties en wat je daar heel erg ziet is dat het echt bovenop die wettelijke taak vaak de visie is van een directeur of een leidinggevende om te zeggen en nu gaan we stappen verder zetten. We gaan exposities doen, we gaan onderzoek doen, we gaan samenwerkingen aangaan,
die in principe, zou je kunnen zeggen, een beetje bovenop die wettelijke taak liggen. Hangt er een beetje vanaf hoe je de wet... En ik weet, jij interpreteert de wet anders dan misschien sommige andere mensen, maar het toont wel aan dat je in zo'n leidinggevende functie binnen een archief best wel actief aan een erfgoed- en cultuurlobby kan doen. Met mooie resultaten. Dat meestal wethouders daar wel ontvankelijk voor zijn. Sterker nog, eigenlijk willen ze dat ook heel graag. Hè. Kijk, dat hadden we natuurlijk hier in Roermond ook. Het eerste gesprek wat ik hier had met Jos van Rij toen ook. Die zei, ja goed, erfgoed, dat is toch wel iets moois voor deze stad. Ik zei tegen die wethouder, tegen Jos, ik zeg ja, maar wat doet de gemeente daar nou eigenlijk mee? Veel te weinig. Ja, zegt, daar ben ik het helemaal mee eens. Dan ga je daar ook proberen mee te helpen. Dus heeft ook nog wat extra budget ter beschikking gesteld. En we hebben de afgelopen 4 jaar hier in Roermond echt waanzinnig veel gedaan. Met ook echt uit eigen budget 5 boekuitgaves. Ja. Allemaal erg belangrijke dingen om te doen. Maar ja, soms heb je wel wat steun nodig. Maar als je niet naar buiten treedt, ik zou hem om willen draaien. Want daar gaat het eigenlijk om. Kijk, je kunt natuurlijk gewoon op je stoel blijven zitten en beheer en behoud doen. Maar ja, wie bereik je dan? Voor wie doe je dat dan? Dan snap je niet waarom je eigenlijk op zo'n stoel zit, zou ik durven zeggen. Dus je moet naar buiten gaan. En dat kost extra energie. Dat gaat niet vanzelf. En je moet heel veel netwerken. En niet alleen binnen je eigen gemeente of binnen je eigen organisatie, maar ik doe dat in het hele land. En dat heeft dus ook geholpen. Ook daar kan je dus extra budgetten ophalen als je dus ook jezelf laat zien. Ja. Maar als je jezelf niet laat zien en je vraagt dan om geld, ja, dan krijg je niks. Want wat heeft de organisatie daar aan? Ja. Welke incentive is om dat geld op te hoef hier in Roermond, denk ik, en ook in Weert, het bestuur van de stad niet uit te leggen waar we een gemeentearchief voor hebben. En dat kunnen ze enorm waarderen. Ja. En die keten moet je wel in de gaten blijven houden. Je kunt wel zeggen, ja, wettelijk, niet wettelijk. Dat vind ik een beetje een flauwe discussie. Bijvoorbeeld, als je het heel streng zou bekijken, zou je zeggen, ja, educatie hoeven we niet te doen. Mm-hmm. Maar als je geen educatie doet, dan verlies je niet alleen je huidig publiek, maar ook je toekomstig publiek. Ja. Dus educatie is wat mij betreft echt enorm belangrijk. En maatschappelijk, je maatschappelijke meerwaarde zit hem ook vooral daar. Ja. Dus dat moet je dus zeker wel doen. En dan moet je budget voor ter beschikking stellen. En mensen op aanstellen die dat aanvliegen? Ja, kijk, het gaat er inderdaad om, met weinig mensen kun je heel veel doen. Want in principe zijn we hier ook nog steeds met heel weinig mensen. Maar ik heb bijvoorbeeld die exposities die ik in het verleden maakte, dat deed ik meestal met 2-3 man. Ja. Als je bevlogen bent en enthousiast bent, dan kun je met heel weinig middelen ontzettend veel doen. Maar het zit hem in die intrinsieke motivatie. Dus de mensen die ik hier ook weer de afgelopen jaren heb mogen aanstellen, het zijn allemaal jonge mensen, goed gekwalificeerd, goed opgeleid, maar met name ook de goede motivatie. Ja. Dus ik hoef niet precies te zeggen wat ze moeten doen, want ze weten wat ze moeten doen. Wat mij is opgevallen, een collega van mij, Celine, heeft een tijd geleden daar een tweede master bij gedaan, heeft archivistiek gedaan. En in die opleiding, naast natuurlijk alle vormelijkheden die je moet aanhouden als archivaris, ging het ook heel erg over de maatschappelijke rol van een archivaris. Dat zijn dan de formele opleidingen die ze in Brussel gevolgd heeft. Dat stemde mij wel heel positief, omdat je soms andere voorbeelden ziet, soms organisaties ziet die het op een andere manier aanvliegen. En dan is het heel goed om te zien dat vanuit de opleidingen wel nagedacht wordt over wat is je bredere maatschappelijke rol. En ik denk dat je absoluut gelijk hebt. Als je alleen terugplooit op heel sec de regels van de wet, dan ondergraaf je voor een stukje eigen bestaansrecht en ook potentie om te groeien. Want als je aan een gemeente waar dat je aan verbonden bent niet toont wat voor pracht en praal er allemaal in zo'n archief zit, welke verhalen, positieve en negatieve verhalen natuurlijk, en welke verhalen dat ermee te vertellen zijn, dan verliezen ze ergens ook interesse en dan denken ze, oh ja, daar worden dingen bewaard. Dat is vaak toch een idee dat mensen hebben bij een archief, dat is statisch en daar hoeven wij niet al te veel geld aan uit te geven. Je hebt ergens een kelder met klimaatbeheersing en dat is het dan. Een archief is net heel dynamisch. Het staat voor net heel veel grote uitdagingen. We hebben het al over die maatschappelijke uitdagingen gehad en die minderheidsgroep, waar dat je altijd in geïnteresseerd bent geweest. Een andere uitdaging is digitalisering. Ja. Als je daar niet de know-how hebt, dan loop je hopeloos achterop. Ja.
Ja. Nee, maar goed, nogmaals, je moet je niet de beperking zit hem niet in de archiefwet. Het is de interpretatie, die kun je beperkt doen. Ja. En dat is een vorm van luiheid, zou ik durven zeggen. Ja. Kijk, je moet hier wel echt werk van maken. En het is niet van 9 tot 5, het is 24/7. En je moet dan gewoon de boer op. En als je dat doet, krijg je vanuit je eigen organisatie middelen. En je krijgt ook op andere manieren in de provincie, in het hele land, kun je ook aanvullende middelen krijgen om dingen te doen. Ja. En dan ben je maatschappelijk relevant. Als je nu terugkijkt, hè, want op het moment dat je, het is nog niet aan de orde, maar dat zit wel aan de horizon, binnen een jaar of 3, 4 ga je met pensioen. Als ik je leeftijd goed onthouden heb. En dat betekent dat je op dat moment iets meer dan 20 jaar in dienst bent. Alleszins, het begint bij Weert en nadien Roermond erbij. 2 decennia, wat zijn de wapenfeiten waar je het meest trots op bent? Ja, nou, dat gaat dus, dit is niet alleen als archivaris. Hè. Maar laat ik daar dan toch maar denk ik mee beginnen. De samenwerking die ik hier gecreëerd heb in het Midden-Limburgse, daar ben ik wel enorm trots op. De teams die ik daar dus ook voor gevormd heb, dat is in de wereld nog niet helemaal afgesloten, want ik krijg dit jaar nog 2 vacatures. Maar zeker hier in Roermond wel, hebben we eigenlijk ook echt een heel mooi team. En ook de samenwerking tussen Weert en Roermond, dat gaat ook nu steeds meer samen. We gaan nu een nieuwe archievenbeheersysteem uitzetten met een aanbesteding. Dat doen we dus met die 2 gemeenten samen. Dus dat gaat echt de hele goede kant op. We hebben wel een formele samenwerkingsovereenkomst. Maar we gaan op alle vlakken, werken we ook samen. Dus voor tentoonstellingen, voor inventarisatie. Zeker ook voor digitalisering. Die kennis wordt over en weer uitgewisseld. Ja. Dus dat vind ik echt heel erg mooi. Maar goed, als historicus zou ik zeggen, want dat gaat dus toch wel iets verder terug. Ja, ik zeg vanaf 1985 bezig met Joodse geschiedenis en vanaf 1993 met die Sinti-geschiedenis. Dat zijn wel de 2 stokpaardjes. Ja. Ik heb me met legio andere onderwerpen bezig gehouden en ook hele mooie exposities over gemaakt. Maar dit zijn dingen die heel kort bij mij liggen. Ja. Geankerd door die 2 boeken eigenlijk ook. Ja. Joods leven Maastricht was 1990, dat is eigenlijk een schriftelijk monument. En nu dan voor die Sinti. Toen was ik 26, nu ben ik 62. Dat fysieke monument, dat vind ik ook wel echt dat is een monumentaal punt. Ja. Dat betekent tegelijkertijd ook als we kijken naar de organisatiestructuur, samenwerking tussen die 2 steden, dat het bedje voor jouw opvolger voor een groot stuk gespreid is, alleszins wat betreft de infrastructuur zou je kunnen zeggen en de bemensing. Wat hoop je dat de toekomst brengt? Ja, ik hoop dat we iemand vinden die dit wil doen voor die 2, zeker voor de 7 gemeentes, hè, want er zijn er 7, en nog 8 gemeenschappelijke regelingen, die zitten er ook nog bij. Dus het is heel veel werk, maar als je gepassioneerd bent en bevlogen bent om hier iets van te maken, ja, dan is dat allemaal te doen. Ja, want daarnaast zit ik ook nog in heel veel stichtingsbestuur, dat doe ik ook nog. Ja. Dat hoef je allemaal niet te doen. Maar het een bevrucht het ander. Ja. En daar kun je dus wel je voordeel mee doen. Ja, eigenlijk heb je weinig kans. Als je in de erfgoed- en cultuursector zit, dan moet je eigenlijk wel zo'n breed netwerk hebben, toch? Het is wel heel handig. Maar je moet dus wel, je moet echt gedreven zijn om er iets van te maken. En niet denken van, gemeentearchivaris, pas een beetje op de winkel, doe een beetje beheer, behoud. Ja, dan zou eigenlijk datgene wat ik heb opgebouwd, dat stort dan eigenlijk in. Dus dat moeten we niet willen hebben. Liefst is er iemand met visie die op dezelfde manier, of op een andere manier natuurlijk, maar wel vooruit wil en iets met die archieven wil doen, zodat ze niet gewoon statisch blijven. Ja, dus geschiedenis is wel, denk ik, het uitgangspunt. Het moet iemand zijn die ook bevlogen is met geschiedenis, maar daarnaast ook oog heeft voor de huidige ontwikkeling op digitaal gebied. Ja.
Want daar hebben we natuurlijk ook nog wel echt een enorm belangrijke rol in te spelen. Ja, het opzetten van het E-depot, zodat gemeente Roermond, gemeente Weert, maar ook alle omliggende gemeentes en uiteindelijk ook de gemeenschappelijke regelingen daarop aan kunnen sluiten. Ja. Dat is echt wel een hele grote uitdaging en daar hebben we ook echt wel mensen nodig. Dus ook weer heel veel samenwerken met mensen die niet alleen archivistisch zijn of niet alleen historisch zijn, want je hebt ook ICT'ers nodig. Tuurlijk, ja. En we zitten hier in een prachtige ruimte. In Weert is de ruimte iets minder prachtig. Dat zei ik niet om neer te steken naar Weert, maar in Weert zit je bij de bibliotheek samen, wat wel ook het voordeel biedt dat er meer synergie is tussen bibliotheek en die ruimte. Voel je er iets voor om nog te lobbyen om het archief toch in een historisch gebouw, want er zijn best nog wel wat historische gebouwen in Weert waar je aan zou kunnen denken. Voegt dat iets toe? Nee, ik denk niet dat het daarom gaat. Dat is zoals het gegroeid is. En we zitten Weert in een prachtig gebouw. Hè. Zeker, het is een modern gebouw. Ja. De samenwerking met de bibliotheek, gaat echt voortreffelijk. Ja. Ja. Het gemeentearchief Weert is gewoon veel jonger. Het is pas in 1961 ontstaan. Het gemeentearchief Roermond is een van de oudste van het land, in 1866 ontstaan. En we zitten hier inderdaad in een prachtig pand. Maar het gaat niet om dat pand. Het gaat om de collecties die wij in de archiefbewaarplaats hebben. Ja. En die hebben we hier beneden op een veilige manier staan. En die staan in Weert in een nieuwere archiefbewaarplaats. En dat voldoet aan alle wetgeving en normen die je maar kunt verzinnen. Dus daar gaat het niet om. Dus dat kunnen we gewoon zo laten zoals het is. Het gaat niet om de huisvesting. Ja, ik heb altijd het geluk gehad dat ik van de ene mooie plek naar de andere ben kunnen gaan. Want toen ik in Utrecht werkte, zat ik daar in de binnenstad. Op een prachtige locatie. Toen ik in Breukelen werkte, zat ik vlakbij een kasteel. En nu heb ik het geluk dat wij ruimtes huren bij het HCL, die natuurlijk in die mooie Minderbroederkerk zitten. Dus ik heb altijd wel iets gevoeld voor historische omgevingen om daarin in te werken. Maar goed, dat is dan mijn eigen gewoonte. Dat is een voorrecht. Maar ja, absoluut. Eigenlijk voor de functies die je moet uitoefenen is het niet zo relevant. Maar het is wel uiteraard ook, ik ken dat gebouw in Maastricht natuurlijk ook van binnen en van buiten. Het is natuurlijk een fantastische plek om te mogen werken. Ja, absoluut. Zeker. Het heeft ook een bepaalde, want ik bedoel, als historicus apprecieer ik dit sowieso, maar ik kan me voorstellen dat iedereen het kan appreciëren. In Maastricht heb je datzelfde. Op het moment dat mensen die kerk binnenkomen en ze zien het allemaal, dan krijgen ze echt bijna religieuze ervaring voor sommige mensen. Dat zeg ik dan met een kwinkslag, omdat het natuurlijk een voormalige kerk is. Maar dat doet wel iets met mensen. En tegelijkertijd haakt dat ook weer verder in op erfgoed. We zitten hier in een straat met prachtige historische gebouwen. Maar die gebouwen komen pas tot leven, zoals je zelf zegt, als je verhalen kan vertellen van de generaties mensen die in die huizen hebben gewoond. Om die geschiedenis toch veel dichter bij mensen te brengen. Als je nu kijkt naar Weert en Roermond, je zegt meer en meer samenwerking. Op welke manier cultuur, erfgoed, verschillen die twee steden van elkaar? Ja, daar zitten wel heel veel verschillen in. Kijk, Roermond is natuurlijk van oudsher het bestuurlijk centrum op wereldlijk en religieus gebied. Een stad die toch ook wat verder teruggaat als hoofdstad of van het overkwartier. We hebben geen formele privilegebrief. Maar goed, het stichtingsjaar wordt hier altijd gevierd 1232. Het ligt waarschijnlijk wat eerder, maar goed, maakt niet uit. Weert is dan toch wat van mindere betekenis geweest in het overkwartier. Maar goed, we hebben daar ook de graaf van Hoorne gehad. Zeker. We hebben daar beperkte stadsrechten, maar ze zijn er wel. Dus 1414, dat is vrij laat. Dus eigenlijk een soort in Duitse literatuur noemen we dat een minderstad. Dus een kleine stad met beperkte stadsrechten. En ja goed, na de onthoofding van Philips de Montmorency, de graaf van Hoorne in 1568, dan stokt eigenlijk de hele groei en welvaart van Weert. En dat duurt eigenlijk pas, zou ik durven zeggen,
tot het Koninkrijk der Nederlanden na 1815, als we dus weer de aanleg van de Zuid-Willemsvaart krijgen. Ja. Gaan we dit jaar vieren, 200 jaar. Ja. 1826. Dan ontstaat er een nieuwe groei, de spoorlijnen komen er iets later. En dus dan is het meer een industriële ontwikkeling. Maar dan heeft de stad Weert, die heeft wel een aantal eeuwen min of meer een wat slapend bestaan geleid. Dus daar zit wel heel veel verschil in. En ook in de omgang met monumenten. In Weert is natuurlijk enorm veel gesloopt. Roermond heeft natuurlijk de Tweede Wereld waanzinnig veel oorlogsschade gehad. Ja. Maar nog steeds ademt deze stad nog wel de geschiedenis uit met veel monumenten. Ja. En dat is wel echt een groot verschil. Ja. Het is ook een maat groter natuurlijk dan Weert. Maar de stadskern. De stadskern is maar niet qua aantal inwoners en zeker ook niet qua oppervlakte. Nee, zeker. Ja. Weert is best uitgestrekt. En Weert heeft, en dat vind ik dan leuk, omdat ik woon nog maar 5 jaar in Weert, maar bijvoorbeeld Lichtenberg, dat hele project, tot vorig jaar stond dat helemaal niet op mijn radar. Ik had geen enkel idee dat soort van bouwwerk in Weert lag. En dat fascineert mij dan wel. Dat je telkens weer van die nieuwe geschiedenissen kan ontdekken, die dan op andere stukjes van die macro-geschiedenis eigenlijk inhaken. Weert is populair geweest als winkelstad een tijd lang. Ik weet niet wanneer dat is beginnen neergaan. En zit tegenwoordig wel te worstelen met wat doen we met de binnenstad, hoe gaan we leegstand tegen. En net daar, voor mij als historicus weer zou ik net denken, erfgoed, cultuur zijn net de impulsen die je nodig hebt. Ik kijk met heel veel ontzag naar wat ze de weerstand bijvoorbeeld gedaan hebben hier in Roermond. Dus ik denk dat zelfs het Koninklijk Paar daar op bezoek gaat. Vandaag zelfs. Ja, dan dateren we de podcast. Maar goed, dat vind ik geweldig goed, dat industrieel erfgoed dan toch weer een nieuwe invulling krijgt. En dat is voor mij wel een leerpunt dat ik zeg van, ga eens goed lenen bij naburige gemeentes en kijk eens wat je kan doen met de sites die op dit moment leeg staan. Maar goed, dat is dan iets te veel de politieke kant op misschien. We hebben inderdaad die viering van 200 jaar Zuid-Willemsvaart, daar kijk ik ook wel heel erg naar uit. Tegelijkertijd... Ja, maar erfgoed is natuurlijk enorm belangrijk in het kader van economie en toerisme. Absoluut. Ja. En dat weten ze in Roermond uiteraard, maar dat weten ze in Weert ook. Ja, tuurlijk. En ook daar liggen veel kansen om daar meer mee te doen. Ja. Dus dat probeer ik vanuit mijn bescheiden rol vanuit gemeentearchivaris van Weert, probeer ik daar ook in mee te denken. Ja, samen met collega's van archeologie, monumenten en de beleidsambtenaren cultuur. Ja. Dus ook daar gebeurt dat wel. En dat is eigenlijk ook je taak natuurlijk als gemeentearchivaris om het soort van levend geheugen te zijn en er blijven aan te herinneren van jullie hebben eigenlijk heel veel mooie verhalen, heel veel mooie schatten, heel veel mooie monumenten waar dat de aandacht op gelegd kan worden of waar dat meer mee gedaan kan worden. Maar goed, dat is dan weer nu zeker ook met het museum, wat echt totaal is gerenoveerd en volledig is heringerecht. Ja. Dus daar is echt wel heel veel gebeurd ook de afgelopen jaren. Door dezelfde architect die ook weerstand Maurice Menten. Ja. Prachtig gebouw geworden. Zeker. En ook inhoudelijk is het echt van een hoog niveau. Ja. Dus het is daar heel mooi. Meer samenwerking mogelijk met het archief ook? Ja, ik was de teamleider van het archief en het museum. Maar goed, dat was op een gegeven moment wel heel erg veel samen. Toen heb ik gezegd, ik wil me toch meer richten op alleen dat archiefverhaal en de samenwerking zoeken in de regio. Ja. Dus ik heb dat toen laten varen. Dus het museum zit nu gewoon bij de afdeling onderwijs, cultuur en maar welzijn. Er is een toekomst denkbaar, aangezien dat personeel, infrastructuur allemaal op orde beginnen te komen om wel die synergie mogelijk te maken. Ja, die synergie is er gewoon. Hè. Dat is niet zo moeilijk. Dus het is maar welke politieke keuzes je daarin maakt. Ja. De samenwerking kan gewoon heel goed. Ja. En dat geldt ook met een bibliotheek. Daarom vind ik dat ook prima, zoals wij in Weert en Roermond, hoe we dat hier ook doen. Kijk, de kernwaardes van al die 3 instellingen, zou ik willen zeggen, is informatie, cultuur en educatie. Ja, dus absoluut. Je kunt heel makkelijk ook samen optrekken. Ik heb ergens, maar dat is waarschijnlijk omdat ik in Weert woon, de indruk dat de heemkunde iets actiever is in Weert dan in Roermond. Maar dat is waarschijnlijk een verkeerde indruk, hoor.
dat kun je niet zeggen. Zowel de Aldeborg als Rura doen ontzettend veel. Absoluut, alleen ja. de insteek is een beetje anders. De Aldeborg doet heel veel lezingen en wat ze heel goed doen is allerlei uitstapjes in de regio organiseren, laagdrempelig voor mensen die licht geïnteresseerd zijn in geschiedenis. Maar die weten ze dus wel te bereiken er gaan 250, 300 mensen op stap met gluren bij de buren. Ja. Dat doet Rura niet, maar wat Rura wel doet, en dat doet de Aldeborg niet, dat is serieus onderzoek. Dat is meer inhoudelijk. En ze geven elk jaar een jaarboek uit, waar het gemeentearchief Roermond wel ook een hele nadrukkelijke bijdrage aan levert. Rura is geboren op deze kamer, 1963. Ja, kijk eens. En de mensen van het gemeentearchief en de gemeentearchivatie zorgen ook voor de redactie en voor een heel aantal bijdragers in dat jaarboek. Ja. Dus ze opereren iets anders, maar ze zijn natuurlijk allebei erg belangrijk om ik denk dat ik verhalen te vertellen. Ik heb uitgedrukt. Ik denk dat ik vooral doelde op het feit dat ze zichtbaarder, omdat er meer publieksactiviteiten en hier in Roermond inderdaad meer de diepte. Wat eigenlijk een mooie parallel is voor hoe dat archieven zelf, want als je breed in de zin waarin dat archief eigenlijk geïnterpreteerd zou moeten worden, die interpretatie daar en de nadruk daarop legt, dan kan je op dezelfde twee manieren eigenlijk ook met die archieven en die verhalen omgaan. Eén is publiekswerking, het BIC heeft een eigen podcastreeks, waar ze cold cases doen, ze hebben ook fellowships. Maar je kan ook zeggen, nee, we gaan net de diepte in, we doen die publicaties en natuurlijk zijn er ook publieksevenementen rond, maar niet met het idee van publieksbereik als eerste stap, eerst het onderzoek als eerste stap en dan het publieksbereik dat daarna komt. En ik denk dat beide absoluut verdedigbaar zijn. Beide zijn goede manieren om geschiedenis te benaderen. Het is ook daarom dat geschiedenis zo'n populair genre is als je naar een boekenwinkel gaat. Ja. Het is meestal zijn eigen afdelingje geschiedenis. Ja, goed. En kijk, er zit ook verschil in die twee steden. Mm-hmm. Hoe zal ik dat zeggen? De belangstelling voor geschiedenis en Weert is echt ook nadrukkelijk aanwezig. En het lijkt een beetje zo'n minderwaardigheidscomplex. Maar dat doen ze dus nu echt op een hele goede manier, proberen ze dat in te halen. En echt op zoek naar hun eigen identiteit. Ja. En dat vind ik gewoon heel erg goed hoe ze dat doen. Ja. Dus kijk, we hebben hier Roermond, en dat is ook weer een verschil. De Aldeborg is ook de kring van het LGOG, dat is een beetje zo'n dubbelfunctie. Maar Roermond is dat net anders. Roermond is de oudheidkundige groep is Rura, maar we hebben hier een aparte LGOG-kring. En die doen de jaarlijkse lezingencyclus, dus dat doet Rura niet. Ja. Er zijn er wel twee grote bijeenkomsten, voorjaar en najaar. En ze hebben natuurlijk de Spiegel van Roermond. Ja. En dat is echt kwalitatief denk ik het beste jaarboek wat er in Limburg wordt uitgegeven. Ja. Het is van een ongekend goed niveau. Ja, zeker voor als je vergelijkt, iedere heemkunde heeft natuurlijk zijn eigen bladen en afhankelijk ook van hoeveel mensen dat er in zo'n heemkundige kring zitten die je kan benaderen om te schrijven. Kan je zo voor heel hoge kwaliteit of iets lagere kwaliteit, en dat is geen waardeoordeel natuurlijk, hangt ook vanaf hoeveel kritieke massa dat je hebt om iets te Het zijn vrijwilligers. Ja, absoluut. Wat een belangrijk ding dat je daar net aanhaalde is identiteit. Hè? Je had het over Weert. En het bestuderen en de interesse in de eigen geschiedenis heel veel te maken heeft met wat is nu mijn identiteit als Weertenaar of wat is nu de identiteit van deze stad of zelfs van een wijk. En het lijkt me dat archieven net daar en ook bij die onderdrukte groepen in de maatschappij een zeer belangrijke rol spelen. En niet alleen vanuit genealogische interesse, maar ook wie ben ik, waar kom ik vandaan, hoe zit het met mijn omgeving. Net daar kan een archief antwoorden geven die je nergens anders kan vinden. Dat klopt. Ja, want die bronnen, die beheren wij natuurlijk voor bewoningsgeschiedenis. Ja. Het is niet genealogisch, het is natuurlijk burgerlijke stand, doop, trouw en begraaf, ook notariële archieven waar je in kunt graven.
Ja, dat is absoluut waar. Daar kun je natuurlijk de informatie vinden die je nodig hebt om te kijken waar kom ik vandaan en wie ben ik. Het enige nadeel is, of ja, dat is niet noodzakelijk een nadeel, meestal komt die introspectie gekoppeld met retrospectie pas op het moment dat mensen wat in een iets latere levensfase zitten. Ik zie niet heel veel mensen, zelfs van mijn leeftijd, ik ben nu eind de 30, die echt heel veel interesse hebben in geschiedenis. Vaak hebben ze wel interesse in bredere verhalen over de Tweede Wereldoorlog, bepaalde slagen of Grieken, Romeinen. Maar die lokale, regionale geschiedenissen zie je vaak, en persoonlijke geschiedenissen zie je vaak wat later opkomen bij mensen. Dat is mijn ervaring. Nou, ik denk dat dat inderdaad zo is. Ja, we proberen natuurlijk jeugd erbij te betrekken, maar dat is gewoon heel lastig. Tuurlijk. Sommige dingen doe je dan via het onderwijs. Oké, dat kan, tot 18, dan gaan mensen studeren. Ja. Daarna krijgen ze relaties, wellicht kinderen. Dus ze zijn echt met andere dingen bezig dan geschiedenis. En dat perspectief, dat als je wat meer tot rust bent gekomen, misschien ook een beetje meer tijd voor die retrospectie kunt krijgen, ja, is meestal na je 45e, 50e. Dat zie je ook terug bij de mensen die dan aan de lezingen komen. Ja, dat is gewoon zo. Maar goed, soms gaat het ook anders. Bijvoorbeeld nu met de dodenherdenking, daar doe ik ook elk jaar natuurlijk aan mee. En ik kan dat op 5 plekken in Limburg doen, maar ik woon in Sittard en ik doe dat omdat ik ook bij de Stichting Stolpersteiner ben. Dus ik doe dat altijd daar. En ik zie daar de afgelopen 10, 15 jaar echt een enorme brede belangstelling voor de dodenherdenking. En waar ook heel veel jeugd bij betrokken is. En dat doen ze in Sittard heel mooi met het kindermonument. Elk jaar krijgt een basisschool de opdracht om iets te verbeelden uit die Tweede Wereldoorlog. En dat wordt opgevoerd tijdens de dodenherdenking. Dus ja. Toen ik in 1993 het artikel over de Joodse begraafplaats in Sittard schreef, toen waren er misschien 100 mensen bij de dodenherdenking en nu zijn het er 500. Het is elk jaar wordt het meer. Ja. Dus dan denk je, het wordt echt meer. Ja, mooi. En ik zie dat ook, daar ben ik ook een paar jaar geleden geweest in Ieper. Einde WO1. Dan denk je, dat is nu meer dan 100 jaar geleden. De belangstelling is overweldigend. Dus het is ook maar hoe je het brengt. En dan zie je in de praktijk dat dat toch heel veel doet met mensen. Zeker, ja. Ook de iets wat meer mediagerichte dingen, hè? Zoals in Weert hebben ze die musical gehad over Antje. En dan zie je echt dat die geschiedenis, of het nu hele beladen verhalen zijn uit de wereldoorlogen, of het zijn verhalen die veel meer echt heel geëncapsuleerd zitten binnen de regio zelf of binnen de lokaliteit zelf. Het leeft wel bij mensen en ze hebben er wel interesse in. Ik denk niet dat je zou kunnen zeggen dat mensen geschiedenis niet interessant vinden. Het is alleen, kunnen ze er de tijd voor maken, weten ze het te vinden. En je kan niet van iedereen verwachten dat ze zelf primair bronnenonderzoek gaan doen. Dat is een aantal mensen die interesseren zich genoeg daarvoor om dat te doen. Maar vaak onderschatten mensen ook wel dat je niet zomaar op 1, 2, 3 iets gevonden hebt in een archief. Dan moet je toch wel het wat begeleid worden. Is soms complex. Ja. Maar goed, sommige bronnen zijn wel heel makkelijk. Hè? Natuurlijk de beeldbank met de foto's en de kranten. Ja. Dat is ook zo'n hele makkelijke bron. En dan kun je ontzettend, dat zie je dus ook, waar maken de meeste mensen gebruik van. Ja. En dat scoort dat heel hoog. Een andere bron die nu de afgelopen jaren ook erg interessant is geworden, waar we die hebben ook gedigitaliseerd, dat zijn natuurlijk de briefhoofden. Ja. En ook daar kun je genealogisch heel makkelijk leuke dingen mee doen. Ja, absoluut. Als voorbeeld, hier in Roermond kwam iemand uit Den Haag, een mevrouw van 85 met een bruin koffer. En dat werd hier afgeleverd en de dames boven die zeiden, wat moeten wij hiermee? Er zit niks in van Roermond. Ik zeg, het kan niet zo zijn dat een mevrouw van 85 de moeite neemt om het koffer hier naartoe te brengen als het geen relatie heeft met Roermond. Ik zeg, weet je wat, ik kijk eens even in de briefhoofdencollectie. Dan ga jij eens even in de bevolkingsregister en de burgerlijke standen kijken. Nou, boem, ik had er meteen 5 briefhoofden van die familie, die eind 19e eeuw heel snel rijk zijn geworden in Roermond. Oh ja.
die molens hadden, die winkels hadden, in de advocatuur gingen, bij de rechtbank werkten, in een chemicus. In één keer had je dat gevonden. Dus daar kun je geweldige dingen mee doen. Zeker, ja, absoluut. En ze zien er ook nog visueel mooi uit. Ja, inderdaad. Ja. Misschien is dit te ver naar voren, maar het is misschien wel een mooie manier om te eindigen. Die briefhoofdencollectie, daar gaan jullie ook nog iets mee doen, als ik me niet vergis. Dan gaan we proberen dit jaar of volgend jaar om in ieder geval ook voor Weer en Roermond zo'n prachtig boekwerk te maken, wat ook in Maastricht is verschenen. Maar we moeten even kijken naar de redactionele en inhoudelijke vertaalslag. Of we daar ook wel echt weer iets apart van kunnen maken. Ja, het zijn hele, visueel heel interessante bronnen die om een of andere reden best wel ondergesneeuwd zijn geraakt. Want af en toe zie je wel eens een briefhoofd verschijnen in een boek dat over familiegeschiedenis, over een bedrijfsgeschiedenis gaat. Maar de briefhoofden op zich hebben nooit echt de waardering gekregen van dit is eigenlijk genealogisch en cultuurhistorisch en ook in economische zin interessante bronnen. Je ziet de ondernemer die zichzelf afbeeldt. Je ziet de familievertakking, want opeens wordt het weduwe of peren en zonen. Dus ook daarin zie je heel veel interessante evoluties. Maar dat als bron soms te vluchtig misschien voor mensen om te vatten. Maar er zijn toch wel meerdere archiefdiensten hier in Limburg die toch speciale collecties daarvan hebben opgebouwd. Ja, absoluut. Dus die belangstelling was er toch al wat langer. Alleen ook weer hier, je kunt collectioneren, maar wat doe je er dan mee? Ja. Hoe breng je dat naar buiten toe? Aan de man, naar het grotere publiek. Ja, en daar moet je dingen voor verzinnen. Dat kan een expositie zijn, hebben we weer ook gedaan trouwens. Ja. En of een boekwerk of een artikel. Dat kan helpen om ook, laat ik zeggen, duidelijk te maken voor het grotere publiek wat je hier allemaal mee kunt doen. Exact dat. En dat is net weer die rol van dan de archivaris om een creatieve manier te vinden om die archiefdocumenten onder de aandacht te brengen. In plaats van dat het gewoon ergens ligt en bewaard wordt, proactief naar de mensen toestappen en zeggen van kijk eens wat hier allemaal voor moois dat is het, Joris. En dan is het archief niet stoffig, maar een geweldig creatieve, dynamische werkplek. Voilà. Ik denk dat dat een hele mooie manier is om te eindigen. Ik kan iedereen warm aanbevelen om de archieven in te duiken. Zeker voor Weert en Roermond zijn er nog zoveel verhalen te vertellen. En ik denk dat ze hier zeker aan het juiste adres zijn. Hartelijk dank. Bon.